Lik 1. Lik 2. Ik zou hem even voorspelen ook met de Tux-gitaar. Lick 3. En begint op vakje 7. De G staar. Als hier. Die is gemaakt in de uitbreiding van de pentatonische vorm. En een lick 4 gaat zo. En wat je bij lick 4 kan doen is oefenen op de positiewisseling. Want in deze uitbreiding wissel je hier van positie. Zie je, wijsvinger gaat van vakje 7 naar vakje 8. En deze lick die zit precies op dat grensgebied. Dus heb je, dat is ringvinger, wijsvinger, ringvinger. En dat is 9, 7, 9. En dan ga je naar 8, ook met je wijsvinger. Wijsvinger, 9, 7 is ringvinger, wijsvinger. Lick 5. Dan begin je 7. Dit wijst zich nog wel. En hier moet je een trucje toepassen met je wijsvinger. Dus je hebt 7, 5, 7, 5. Dan zit je hier op vakje 5 op de D-snaar en dan ga je ook naar vakje 5 op de G-snaar. En dat doe je door je wijsvinger om te gooien, plat te leggen. Valt hij om tegen de G-snaar. En dan speel je weer gewoon verder. En dan ga je weer gewoon door. Dus let hierop dat je allebei met wijsvinger speelt, maar niet door een sprongetje te maken. Dus op deze manier. Maar door de wijsvinger te laten vallen.
blijf met je vingertop bij de D-snaar en je valt om en je speelt ongeveer met het middelste van de bovenste vingercoat je G-snaar. Oké, lick 6 of zo. Oké, lick 6 is. Maar hij staat geschreven niet door met je pink naar vakje 8 te gaan op de E-snaar, maar. Dus dan ga je weer de positiewisseling doen door. Te schuiven, maar niet een slide te maken, maar je hand te verplaatsen naar de derde positie. En verplaats. Lick 6. Lick 7. En die is in de lage gedeelte van de uitbreiding, dus wat er deze kant 3-5-3-5. Dus heb je 5-3-5. Dus je gaat van 3-5 op de A-snaar naar 3 op de E-snaar en dan weer naar 5 op de E-snaar. Dus dan heb je een sprong. De volgende, dat is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lick 8. Met je ringvinger, maar probeer eens met je pink. Neer, neer, neer op, neer op. Met je plectrum. Neer, neer, neer op, neer op, neer op. Lick 9. En dat is dan de laatste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dat is lick 9. Voor het op en neer aanslaan van je plectrum. Dus neer op, neer op, neer op, neer op, neer. Dus let goed op je plectrum bij deze, dat je echt heen en weer speelt. Op en neer. Op, neer, op, neer, op, neer. Dat waren alle licks van Pentatonic Licks, de Tux Guitar File.